Het was een dag die oorspronkelijk bedoeld was om de liefde te vieren, in gelegenheid waarbij familie, vrienden, collega's uit de journalistieke wereld en een rijksbekende gasten uit de Nederlandse cultuursector zich vermelden om getuige te zijn van een klassiek huwelijk. Intiem stilvol, met de onderkwelde elegantie die perfect past bij iemand als Anna Gimbrère. Maar niemand, zelfs niet de meest oplettende verslaggevers, cameramensen of bieners met een nieuws voor nieuws, kon vermoeden dat deze bruiloft zo uitgroeien tot een van de meest besproken media-gebeurtenissen van het jaar. Want op deze dag besloot Anna, na jarenlang de grenzen tussen haar privéleven en publieke rol zorgvuldig te bewaken, om eindelijk te tonen wie zich werkelijk is achter de camera's, de talkshow-tafels en de documentaires, een partner, een moeder en een vrouw die klaar is om haar geluk met de wereld te delen. De ceremonie vond plaats in een oude, zorgvuldig gerenoveerde buitenplaats net buiten Utrecht. De grote glas in lodramen lieten goeden zonnestralen binnenvallen, waardoor de zalen in warme, bijna cinematografische gloed kreeg. Buiten ruisten de bladeren van de kastanjebomen in een zachte nazomerwind. Een geluid dat haast symbolisch leek, alsof de natuur zelf fluisterde dat er vandaag iets groots stond te gebeuren. Alles was perfect geregisseerd en tegelijkertijd verrassend menselijk, ingettigen, warm, volume echte emoties. De gasten hadden nauwelijks plaats genomen voordat de eerste verrassing al zichtbaar werd. Anna straalde, maar op een manier die anders was dan men van haar gewend was. Niet alleen professioneel, niet alleen bedachtzaam, maar volledig open, bijna kwetsbaar, als iemand die eindelijk geen rol meer hoeft te spelen. Naast haar stond een jonge vrouw, met een rustige maar opvallende uitstraling, die niemand uit de media leek te herkennen. En toen Anna haar hand pakte, niet quasi vriendschappelijk of toevallig, maar met een tederheid die niet te miskennen was, ging er een fluistering door de zaal. Is dat haar partner? Het antwoord kwam vrijwel meteen, onverwacht direct, ongefilterd en zonder enig mediaspel. Tja, want toen de muziek langzaam wegstierf en Anna naar voren stapte, keek ze niet naar de camera's, die uiteraard door een paar fanatieke gasten toch aanwezig waren, maar recht in de ogen van de mensen die ze had uitgenodigd. En met een stem die tegelijk vastberaden en ontroerd klonk, sprak ze de woorden die de rest van de dag zouden bepalen. Ik wil jullie voorstellen aan de liefde van mijn leven en aan onze prachtige dochter. De shock was veelbaar, niet negatief, niet sensatiebelust, maar eenvoudigweg groot. Anna Gimbrère, die altijd zorgvuldig was geweest in het scheiden van haar privéleven en de publieke opinie, brak in een klap met 14 jaar van speculaties, geruchten, vragen en analyses. De aanwezigen, onder wie enkele vrienden uit de televisiewereld, wisten niet goed wat ze moesten doen. Sommigen applaudisseerden spontaan. Anderen stonden op, bijna instinctief, alsof ze getuige waren van een historische toespraak, en velen waren zichtbaar geëmotioneerd door de eenvoud en schoonheid van het moment. De partner van Anna, die tot dat moment geen naam, geen achtergrond en geen enkel publiek profiel had, hield hun kleine dochter in haar armen. Een meisje van hooguit een jaar oud, met donkere krullen en grote, nieuwsgierige ogen, die leek te genieten van de aandacht alsof ze er al een leven lang aan gewend was. De baby reikte met haar kleine handje naar Anna, die naar voren stapte en haar voorzichtig oppakte. Dat in het beeld, Anna, in haar trouwjurk, met haar dochter op de arm, werd het symbool van de dag, een vrouw die niet langer alleen journalist, presentatrice, documentairmaker of publieke figuur was, maar bovenal iemand die durfde te kiezen voor liefde. Wat dit moment nog intenser maakte, was hoe onverwacht het kwam. Gedurende haar carrière had Anna zich gefocust op themen als wetenschap, technology, duurzaamheid en maatschappelijke vraagstukken. In interviews praatte ze gepassioneerd over de toekomst, over verantwoordelijkheid, over feiten en nuance. Maar zelden, misschien nooit, had ze meer dan een paar zinnen gewijd aan haar persoonlijke leven. Het was een boze keuze geweest, zo fluisterden collega's. Ze wilde dat het publiek haar beoordeelde op de inhoud van haar werk, niet op haar relaties, familie of privé omstandigheden. Daarom wilde het bijna historisch aan toen ze nu, op het hoogtepunt van haar eigen huwelijksceremonie, besloot die muur af te breken. Het was geen hastige beslissing, geen impulsive statement, geen poging om relevant te blijven in een wereld waarin privéleven steeds vaker deel wordt van publieke marketing. Het was het tegenovergestelde, een intiem bekentenis die eindelijk lucht kreeg. Voor veel aanwezigen was dit het moment waarop de puzzelstukjes op hun plaats vielen. De serene glimlach die Anna de afgelopen maanden vaker had gedragen. De subtiele opmerkingen in interviews waarin ze sprak over nieuwe perspectieven op het leven. De kleine pauze in haar agenda, die in de TV-wereld nieuwsgierigheid maar geen duidelijke antwoorden had opgeroepen. Nu werd alles duidelijk. Ze had niet alleen een partner gevonden, maar ook een kind verwelkomd.
en dat had haar wereld op zijn kop gezet. De speech die volgde was even indrukwekkend als ontwapenend. Anna vertelde hoe moeilijk het was geweest om te bepalen wanneer een hoe ze deze kant van haar leven wilde delen. Niet om zichzelf te beschermen, zei ze, maar om haar familie te beschermen tegen de onvoorspelbaarheid van de media. Ze wilde hen tijd geven om zich te hechten, om in stilte gelukkig te zijn, zonder dat tabloids of meningen van vreemden invloed hadden op de vorming van hun gezen. Haar partner, zichtbaar ontroerd maar kalm, keek haar aan met een blik die meer vertelde dan welke woorden ook hadden gekund. Dankbaarheid, steun, liefde, vertrouwen. Het was precies dat soort blik dat je alleen ziet bij twee mensen die samen iets hebben doorstaan, die elkaar hebben gekozen in stilte, verweg van cameras en headlines. Toen Anna sprak over de geboorte van hun dochter, brak haar stem even. Niet van verdriet, maar van overweldigende vreugde. Ze vertelde dat het moederschap haar had geleerd om de wereld vanuit een nieuw perspectief te bekijken. En die zachter was, kwetsbaarder, maar ook krachtiger dan alles wat ze tot dan toe had ervaren. Ze zei dat ze, voor het eerst in jaren, niet alleen worstelde met maatschappelijke toekomstvragen, maar ook met kleine dagelijkse wonderen. De eerste lach van haar dochter, de slappeloze nachten, de onverwachte momenten van puurtederheid. En toen gebeurde iets dat niemand had voorspeld. De hele zaal begon te applaudisseren. Lang, luid, oprecht. Niet omdat Anna een scoop had gegeven, niet omdat ze eindelijk een mysterie had onthuld, maar omdat ze iets had gedaan dat in de publieke wereld zeldzaam is. Ze had gekozen voor transparantie zonder schandaal, voor eerlijkheid zonder sensatie, voor liefde zonder filter. Het moment dat volgde, een omhelzing tussen Anna, haar partner en hun dochter, wordt het meest gefotografeerde en gedeelde beeld van de dag. Niet door paparazzi, maar door de gasten die getweet waren van iets dat veel groter was dan entertainment news. Het was een beeld van modern ouderschap, van liefde buiten traditionele kaders, van een gezin dat zichzelf durfde te tonen op het moment dat het er klaar voor was. Achteraf vertelden meerdere gasten dat de sfeer in de zaal onmiddellijk veranderde. Wat eerst een elegante bruiloft was, werd een viering van authenticiteit. Mensen praten, lachten, huilden zelfs. Sommigen voelden zich geïnspireerd, anderen opgelucht dat iemand met zo'n publiek profiel durfde te laten zien dat er geen juiste manier bestaat om te leven, lief te hebben of een gezin te vormen. Wat Anna die dag deed, was meer dan een persoonlijke onthulling. Het was een cultureel moment, een statement zonder dat het een statement wilde zijn. En het was pas het begin van wat haar huwelijk tot een van de meest besproken gebeurtenissen van het jaar zou maken. De ochtend na de bruiloft van Anna Gimbrère werd Nederland wakker met een gevoel dat het midden hield tussen verbazing, bewondering en pure nieuwsgierigheid. Terwijl de meeste huwelijken van bekende Nederlanders slechts kortstondig het nieuws halen, vaak niet meer dan een reeks foto's, een paar anekdotes en daarna het verdwijnen in de stroom van dagelijkse berichten, wordt dit huwelijk onmiddellijk een landelijk gespreksonderwerp. Niet omdat er sprake was van drama of controverse, maar juist omdat er een onverwachte diepte in schuil ging. Anna had iets gedaan wat niet past in de voorspelbare logica van binner nieuws. Ze had liefde, integriteit en privacy boven sensatie geplaatst. Tegen de middagversionen de eerste nieuwsberichten op de grote platforms. RTL Boulevard sprak van een warm en verrassend moment, terwijl de Volkskrant het typeerde als een zeldzame openhartigheid in de mediacultuur. Narcy noemde het huwelijk zelfs, een daad van stille rebellie tegen het spektakeldenken. Een zin die binnen enkele uren duizenden keren wordt gedeeld. Op social media ging het hard. Hashtags als Anna Gimbrère, #liefdeisenvoedig en #gezen van de glimlach stonden bovenaan in de trends. Het meest gedeelde beeld was dat van Anna met haar dochter op de arm. Een foto die door een van de aanwezigen was gepost met de woorden: een bruiloft die ons opnieuw leerde wat authenticiteit betekent. Maar naast de bewondering liefde ook nieuwsgierigheid. Wie was deze mysterieuze partner? Hoe had Anna het jarenlang voor elkaar gekregen om haar relatie en het moederschap uit de schijnwerpers te houden? Voor een journalist die dagelijks de privé details van anderen analyseerde, was het bijna een paradox dat zichzelf zo succesvol was geweest in het beschermen van haar eigen leven. De eerste details kwamen niet van tabloids of roddeljournalisten, maar van vrienden die aanwezig waren bij de ceremonie. Ze beschreven Anna's partner als warm, intelligent, rustig maar met een stille kracht. Iemand die nooit had verlangd naar ruim en juist daarom de perfecte tegenhanger leek voor een publieke figuur als Anna. Een vriendin die samen met Anna had gestudeerd onthulde later dat de twee elkaar al jaren kenden. Eerst als collega's in een breder cultural network, later als partners die hun leven lang maar zeker met elkaar verwiefden. Wat daarna volgde was een omvangrijke reconstructiepoging vanuit de mediawereld. Wanneer begon hun relatie? Hoe was het mogelijk dat niemand iets had gemerkt? Het antwoord bleek simpel en tegelijkertijd diep menselijk. Ze hadden het bewust,
voorzichtig en liefdevol verborgen gehouden. Volgens een oud-collega van Anna was de relatie in stilte gegroeid, ver weg van redactielokalen, borrels en fotosessies. Anna had altijd een scherpe scheiding gemaakt tussen haar professionele identiteit en haar privéleven. Zelfs bij vrienden had ze nooit meer verteld dan wat strikt nodig was. Maar dat was geen kilte, vertelden ze, eerder een boeste keuze om haar geluk te beschermen. Het moederschap was daarin de grootste verrassing. Toen de media eenmaal lucht van kregen dat Anna niet alleen een partner, maar ook een dochter had, begon een tweede golf van belangstelling. Niet op een agressieve manier, maar met een haast ontroerend respect voor haar privacy. Veel Nederlanders prezen online haar beslissing om haar kind jarenlang buiten de spotlights te houden. Anderen vroegen zich af hoe ze het praktisch had gedaan. Haar werk bij de Vipro, reisdocumentaires, lange werkdagen. Hoe combineerde ze dat met een baby? Een regieassistent, die anoniem wilde blijven, gaf een eerste glimp achter de schermen. Zij was altijd professioneel, altijd volledig aanwezig. Maar zodra de opnames stopten, stapte ze in een andere rol, die van moeder. En dat deed ze met dezelfde scherpte en passie. Het verbaasde me hoe goed ze het verborgen hield, maar achteraf begreep ik waarom. Sommige dingen zijn te kostbaar om te delen. Intussen groeide de sympathie voor het gezin. De partner van Anna, nog steeds zonder naam in de media, wordt beschreven als iemand die liever achter de schermen bleef. Zij was geen actrice, geen presentatrice, geen influencer die ambieerde te groeien op publiciteit. Integendeel, vrienden zeiden dat ze haar eigen rustige wereld had, een carrière die niets met entertainment te maken had, en een diep gevoel van verantwoordelijkheid naar hun dochter. Langzaam maar zeker wordt duidelijk dat de keuze om hun relatie niet eerder openbaar te maken niet voortkwam uit angst of schaamte, maar uit een verlangen naar controle over hun narratief. In één tijd waarin elke foto, elke gerucht, elke klik op sociale media kan bepalen hoe een relatie wordt beoordeeld, had dit koppel iets gedaan dat bijna revolutionair was. Ze hadden hun liefdesverhaal alleen gedeeld met de mensen die het werkelijk verdienden, tot het moment dat ze zelf bepaalden dat de wereld het mocht weten. Wat Nederland echter nog meer intrigeerde, waren de omstandigheden rond de geboorte van hun dochter. Hoeveel mensen waren aanwezig? Welke vrienden waren ingelicht? Waarom had niemand iets opgemerkt? Een vriendin van Anna verklaarde dat slechts een zeer selecte groep mensen wist van de zwangerschap. Niet omdat Anna zichzelf wilde isoleren, maar omdat zich de druk van de buitenwereld weer van haar gezin wilde houden. Die keuze leverde haar niet alleen bewondering op, maar ook begrip. Veel Nederlanders herkenden zich in de strijd tussen privacy en publieke verwachtingen. De reacties van Anna's familie waren al even ontroerend. Haar ouders, broers en zussen waren aanwezig op de bruiloft en toonden in warmte die zelden zo expliciet zichtbaar is in families. Sommigen van hen vertelden in interviews later dat ze trots waren dat Anna haar hart volgde en dat ze het gezin al lange tijd kenden. Het was geen geheim binnen de familie, zei een Het was gewoon hun leven en zij bepaalden hoe en wanneer ze het deelden. Toch was het meest fascinerende aspect van de nasleep niet de mediareactie, niet het publieke debat en zelfs niet de stroom aan felicitaties die Anna ontving, maar hoe rustig en waardig het gezin zelf bleef. Geen persverklaring, geen exclusief interview, geen commerciële samenwerking, alleen stilte. Een stilte die sterker sprak dan welk statement ook. Terwijl talkshows discussieerden over de betekenis van het moment, terwijl columnisten het gebruikten als springplank voor breder discussies over LGBTQ+ acceptatie, privacy en modern ouderschap, wandelde Anna met haar partner en dochter gewoon door de straten van hun woonplaats. Geen bodyguards, geen vermomming, alleen 3 mensen die eindelijk zichzelf mochten zien. En juist dat werd de kern van het verhaal. De bruiloft was geen onthulling geweest, maar een bevrijding. De koos om haar gezin te tonen was niet het einde van een geheim, maar het begin van een nieuw hoofdstuk waarin openheid en liefde centraal zouden staan. Het was duidelijk dat Anna iets had geleerd dat veel publieke figuren pas laat ontdekken. Het moment dat je zelf je verhaal vertelt, ontneemt je de wereld de macht om het voor je te doen. De weken na de bruiloft van Anna Gimbrère vormden een ongekend fenomeen in de Nederlandse mediawereld. Wat begon als een intieme ceremonie groeide uit tot een nationaal gesprek dat veel verder reikte dan entertainment nieuws. Het raakte aan thema's die in de samenleving al lang speelden. De grenzen tussen privé en publiek, de strijd om authenticiteit in een tijdperk van constante zichtbaarheid, en de vraag hoe bekende Nederlanders hun identiteit vormgeven buiten de rol die de media hun toeschrijven. Voor de bruiloft had Anna altijd een reputatie als een scherpe, analytische journalist met een serene afstand tot de wereld van showbiz en persoonlijke onthullingen. Ze was iemand die zich richtte op inhoud, op maatschappelijke vraagstukken, op wetenschap en ethiek. Maar na de onthulling van haar gezin ontstond er bijna een nieuw soort bewondering.
Niet omdat zij anders werd, maar omdat het publiek eindelijk in dimensie van haar zag die lang verborgen was gebleven. In talkshows werd gezegd dat Anna menselijker was geworden, alsof moederschap en liefde haar een zachtere gloed hadden gegeven, maar ironisch genoeg waren het juist deze menselijke kwaliteiten. Kwetsbaarheid, tederheid, openheid. Deze jarenlang had beschermd tegen oppervlakkige interpretaties. Nu ze zelf het initiatief had genomen om te laten zien wie ze werkelijk was, werd duidelijk wat ze eerder wilde vermijden, dat de media haar niet als een moeder of partner zouden reduceren, maar haar volledige identiteit zouden erkennen. En dat gebeurde. Niet door toeval, maar omdat Anna zelf de spelregels herschreef. Ze gaf niets weg aan clickbait, geen exclusief interview, geen commerciële emotiecampagne. Ze was open, maar niet exploiterbaar, warm, maar niet sentimenteel. Ze bewees dat een publieke figuur controle kan behouden zonder goed te lijken, en emotioneel kan ziegen zonder zichzelf te verliezen in de honger naar aandacht. Naarmate de dagen verstrekken, begonnen journalisten en fans te beseffen dat er geen extra onthullingen zouden komen. Anna's partner, wiens identiteit bewust privé werd gehouden, bleef afwezig in de media, niet uit angst, maar uit overtuiging. Het gezin liefde verder zoals het altijd had gedaan, alleen nu zonder de last van geheimhouding. In de buurt waar Anna woont merkten bewoners op dat ze vaker glimlachte, dat ze wandelingen met haar dochter maakte zonder zich gehaast om te draaien bij elke passerende telefoon. Een oudere boevrouw vertelde in een interview. Ze ziet er lichter uit, alsof er een last van haar schouders is gevallen. Vrienden van het gezin bevestigden later dat de beslissing om de relatie openbaar te maken niet spontaan was, maar het resultaat van jaren van gesprekken. Het was een keuze die voortkwam uit zorg voor hun dochter. Ze wilden dat het geen opgrade zonder te leven onder een sluier van mysterie, of erger nog, roddels. Het meisje zou later moeten begrijpen dat haar ouders trots waren op hun liefde, niet bang. Hoewel het huwelijk van Anna geen politiek statement was, werd het snel onderdeel van een bredere maatschappelijke discussie. Voor velen vormde het een bevestiging van hoe divers moderne gezinnen kunnen zijn. Niet langer het traditionele plaatje van vader, moeder en kind, maar variaties die net zo volume liefde en stabiliteit zijn. Commentatoren noemden het een zachte revolutie. Geen luid activisme, geen manifest, geen strijdskriet, maar een enkel moment dat duizenden mensen raakte en hen deed reflecteren op hun ideeën over gezin en identiteit. Op social media deelden tientallen ouders, hetero, homo, queer, alleenstaand, hun eigen verhalen over het opvoeden van kinderen in één world volume menningen. Sommigen vertelden dat ze zich gesterkt wilden door de manier waarop Anna haar gezin toonde, voorzichtig, liefdevol, maar zonder excuses. Psychologen en sociologen schreven columns over hoe beroemdheden, wanneer ze zelf kiezen hoe ze hun privéleven delen, kunnen bijdragen aan normalisering zonder dat het als propaganda voelt. In scholen en universiteiten werd het verhaal gebruikt als case study over media ethiek. Hoeveel heeft het publiek recht om te weten? Wanneer is privacy een bescherming en wanneer een geven is? Het antwoord, zo leek het, lag ergens in wat Anna had laten zien, dat transparantie pas krachtig is wanneer zij voortkomt uit vrijheid, niet uit verwachting. Interesse genoeg leidde de gebeurtenis ook tot introspectie binnen de journalistieke wereld zelf. Collega's uit Anna's vakgebied spreken openlijk over hun eigen worsteling met privacy. Sommigen vertelden dat ze zich schuldig voelden omdat ze van anderen vroegen wat ze zelf nooit wilden delen. Anderen zagen Anna's keuze als een kritische spiegel. Waarom moest een bekende journalist haar gezin jarenlang verbergen om te voorkomen dat het onderwerp van consumptie werd? Er ontstond een ongemakkelijke maar noodzakelijke discussie over de grenzen van publiek belang. Wanneer wordt nieuwsgierigheid voyeurisme? Wanneer wordt verslaggeving invasief? En waarom wordt van vrouwen in de media wakker verwacht dat zij over hun privéleven praten dan van mannen? Anna zelf mengde zich niet in deze discussies. Ze hoefde niet. Haar stilte wordt geïnterpreteerd als elegantie, maar ook als een subtiele boodschap. Een persoonlijke onthulling is geen uitnodiging voor een eindeloze dissectie. Symboliek van de bruiloft, meer dan een liefdesverklaring. Terugkijken wordt duidelijk dat de bruiloft niet alleen een persoonlijke viering was, maar een symbolisch moment dat iets bloed legde over de tijd waarin we leven. Het toonde dat liefde nog steeds kan verrassen. Het bewees dat een publieke figuur haar eigen narratief kan bepalen. Het herinnerde mensen eraan dat gezinnen worden opgebouwd uit emotionele waarheid, niet uit maatschappelijke verwachtingen. In een wereld waarin privéleven vaak wordt omgezet in één product, was Anna's gebaar een terugkeer naar de essentie, liefde als privébezit, gedeeld op een moment dat goed voelt, niet op een moment dat wordt geest. Hoewel het gezin zich bewust blijft van hun publieke positie, lijkt er een nieuwe rust te zijn neergedaald. Hun dochter groeit op in een warm, beschermend maar open nest. De partner van Anna blijft buiten de schijnwerpers, maar wordt beschouwd als een sterke, stabiel aanwezigheid in haar leven. En Anna? Haar werk gaat door, met dezelfde scherpte, dezelfde authenticiteit, maar nu met een dieper menselijk perspectief.
Ze lijkt in nu evenwicht te hebben gevonden tussen journalistiek engagement en persoonlijke vervulling. In interviews die volgden op haar bruiloft, zeldzaam en zorgvuldig gekozen, zei ze slechts in zin die alles samenvatte. De waarheid is pas echt van jou wanneer je zelf kiest wanneer je haar deelt. Met die woorden sloot ze een tijdperk van stilte af en opende ze de deur naar een toekomst waarin liefde, gezin en werk elkaar niet langer uitsluiten, maar elkaar aanvoelen. Terugkend op alles wat er rond de bruiloft van Anna Gimbrère is gebeurd, wordt in waarheid zichtbaar. Sommige momenten in het leven overstiegen hun eigen omvang. Ze worden meer dan een gebeurtenis, meer dan een verhaal. Ze worden een lens waardoor een hele samenleving zichzelf opnieuw bekijkt. De openhartigheid die Anna toonde, de moed waarmee zij haar partner en hun dochter aan de wereld voorstelde, en de rust waarmee zij de daaropvolgende mediastorm heeft gedragen, hebben iets in beweging gezet dat nog lang zal voortleven. Het is zeldzaam dat een publieke figuur erin slaagt om een nieuw narratief te creëren zonder het slachtoffer te worden van het oude. Maar Anna heeft laten zien dat het kan. Niet door luid te roepen, niet door te chockeren, maar door eenvoudigweg zichzelf te zeggen. In een wereldvolume ruis wordt haar stilte betekenisvol. In een wereldvolume façades wordt haar eerlijkheid een ankerpunt. In een tijd waarin alles gedeeld wordt voordat het zelfs beliefd is, koos zij ervoor om haar verhaal pas ridge te geven wanneer het volledig ridge was. Wat het publiek zag was niet alleen een bruid, niet alleen een moeder, niet alleen een journalist, maar een vrouw die weigerde haar identiteit te laten breken door verwachtingen van buitenaf. En juist daarom inspireerde haar onthulling duizenden mensen, ouders, geliefden, zoekers, twijfelaars, om opnieuw na te denken over wat het betekent om echt te leven in het licht en in de schaduw. Het gezin Gimbrère staat nu symbool voor een nieuw soort vrijheid. Vrijheid om te kiezen wie je bent, met wie je het leven deelt en wanneer je dat deelt met de rest van de wereld. Een vrijheid die veel mensen verlangen, maar weinig durven vormgeven. Anna's bruiloft wordt zo een onverwacht manifest van modern ouderschap, van liefde die zich niet laat opsluiten door etiketten, en van een generatie die langzaam maar zeker leert dat authenticiteit geen bedreiging is, maar een thuis. En terwijl de media stilaan een nieuw onderwerp zullen vinden, en de hashtagstorm op sociale netwerken zal we hebben, blijft het beeld van Anna met haar partner en dochter voortbestaan als een stil icoon van een nieuw tijdperk. Niet door grootsheid, maar door echtheid. Niet door drama, maar door menselijke warmte. Want soms is het niet het nieuws dat ons verandert, maar de manier waarop iemand de moed vindt om ons te tonen wie ze werkelijk zijn. Beste lezers, als dit verhaal u heeft geraakt, door zijn menselijkheid, zijn eerlijkheid, of door de kracht van een liefde die eindelijk mocht spreken, dan nodig ik u van harte uit om ons kanaal te volgen. Hier brengen we niet zomaar nieuws, maar verhalen die ertoe doen, verhalen over mensen, over keuzes die levens veranderen, over de zachte maar onmiskenbare verschuivingen in onze samenleving. Op ons kanaal vindt u diepgaande reportages die verder kijken dan de koppen, analyses die context geven in een world volume oppervlakkige interpretaties, eerlijke verhalen van bekende en minder bekende mensen. Betrouwbare informatie, verteld met respect voor de waarheid en voor de menselijke ervaring. Door u te abonneren, helpt u ons niet alleen groeien, maar steunt u ook in vorm van journalistiek die draait om transparantie, nuance en compassie. 3 woorden die in de huidige mediawereld kostbaarder zijn dan ooit. Klik op abonneren om geen enkele update te missen. Laat een reactie achter en vertel ons welke delen van dit verhaal u het meest hebben geraakt. Deel het artikel met vrienden of familie die dit perspectief zouden waarderen. Uw steun maakt het mogelijk om nog meer verhalen te vertellen zoals dat van Anna Gimbrère. Verhalen die niet alleen informeren, maar verbinden. Verhalen die ons eraan herinneren dat achter elke publieke figuur een mens schuilgaat. En dat die mens soms meer te vertellen heeft dan we ooit vermoeden. Dank u wel voor het lezen, voor uw tijd en voor het geloven in betekenisvolle journalistiek. Tot ziens in het volgende verhaal.